Waar je ook vist in Europa, met de feeder, met de vaste hengel, op vorens, brasums, karpers, eigenlijk welke soort dan ook, wormen is altijd een heel belangrijk aas. Niet alleen om aan de haak te doen, maar zeker ook om te voeren. Om die wormen goed te prepareren, om op de juiste wijze te voeren, zijn er allerlei hulpmiddelen op de markt. Keukenscharen, mixers, andere omgebouwde attributen. Maar eigenlijk niets werkt echt effectief om die wormen goed fijn te snijden. Met die gegevens is Team Cresta aan de slag gegaan. En dit is het resultaat, de Double Blade Worm Scissors. Deze schaar bezit 4 dikke bladen die stuk voor stuk allemaal zitten vastgegoten in het handvat. Dit zorgt voor maximale stabiliteit en heel weinig speling. De bladen zijn allemaal wat dikker, voorzien van ribbeltjes en super scherp. Dit zorgt ervoor dat je de wormen echt goed snijdt, in plaats van dat je ze plet of helemaal fijn brakt. Een ander sterk verbeterpunt is de onderlinge afstand tussen de bladen. Hier hebben we goed naar gekeken en die hebben we iets verruimd ten opzichte van de meeste scharen op de markt. Hierdoor kun je nog effectiever knippen. De schaar met grote openingen ligt geweldig prettig in de hand en heeft een symmetrisch design waardoor hij zowel voor rechts als linkshandigen prima te gebruiken is. Genoeg theorie over die schaar, nu de praktijk. We zitten hier aan de Maas in januari, hoogwater. En toch weten we, mede dankzij de wormen, een aantal mooie vissen te vangen. We gaan eens kijken wat ik precies in het korfje stop. Een hele eenvoudige manier om wormen goed in je voerkorfje te verwerken is gewoon, naast wat kasters of maden, een klein handje op je voer te leggen en met de schaar een paar knippen te doen. Een keer of 4, 5, meer dan genoeg. Het resultaat is dan mooie kleine stukjes worm, maar ook weer niet te klein, die bovendien erg levendig zijn. Goed je korf aanknijpen en ingooien maar. Prachtige winterse brazen naar de stukjes worm die we los in de korf geknipt hadden. Die hebben duidelijk hun werk gedaan. Gauw loslaten. Maar er zijn nog veel meer manieren om je wormen in het voer te verwerken. Ook een hele goede manier is je wormen in een hengelcupje doen. Vanwege de mooie ronde bodem kan je je aas echt heel erg goed knippen. Zo. Het rolt telkens terug als het ware naar beneden. En een heel even knippen krijg je heel mooi fijne stukjes worm. Deze kun je natuurlijk perfect onder je voer mengen. Bij het feedervissen is het natuurlijk erg gemakkelijk om je aas keer op keer als je het korfje voert klaar te maken. Dan vis je bijvoorbeeld met een vaste hengel en je wil je aas in balletjes bijkuppen, is het gemakkelijk dat het perfect kant en klaar op je aasplateau staat. Een heel handig hulpmiddel daarbij is een heel eenvoudig keukenzeefje. Wanneer je je aas fijn knipt, dus wormen, dan kan je ook gerust wat maiskorrels tussendoor doen, zelfs wat maaien, helemaal geen probleem, zo. En die helemaal fijn knipt, dan komt er natuurlijk ook behoorlijk wat vocht vrij. En soms is dat wel gewoon wat te veel, waardoor je voer te nat wordt. Zowel bij de vaste hengel als bij de feeder kan dat het geval zijn. Door heel eenvoudig de geknipte mix op het lekbakje te leggen, zo. En gewoon even te wachten, zal het vocht
langzaam naar beneden druppelen en hou je een wat drogere mix van het aas over. Ideaal om zowel in een balletje voor het kuppen of in een korf te stoppen. Laatste tip voor vandaag is het vissen met aas in een jail feeder. Dat doe ik super graag, zeker een beetje aan het einde van de sessie. Korf die aan de bovenkant dicht is. En wat stoppen we daarin? Vooral geknipte maaien. Maden knippen hoor je hier eigenlijk niet zo heel veel, maar het is toch wel gebruikelijk om te doen. Je kan je voorstellen, als je de maden helemaal fijn knipt, een paar wormpjes erdoor, ja, dat een echte vissenaanlokker is. Dit is het resultaat. Dit stop ik nu in een korf, maar dit kan je ook perfect op ondiep water met een polpotje naast je dobber kuppen. Gegarandeerd dat het tijdens moeilijke omstandigheden absoluut de vis over de streep kan trekken. De omstandigheden waren vandaag verre van ideaal, wat wil je ook. Het is februari, hoog water, bruin water. Toch is het gelukt om best een leuk aantal aanbeten uit te lokken. Ja, het is geen wonder dat de juiste voorbereiding van je voer en je aas daarin essentieel is. Met behulp van de Double Blade Scissors ben je in staat om jouw voer en aas, en zeker niet alleen wormen, ook maden en mais, op de juiste manier aan te bieden aan de bodem. En of dat je nu met de vaste hengel vist of met een feeder, op open water, zelfs op commercials. Met dit product ben jij in staat jouw aas zo optimaal mogelijk te prepareren en beter en effectiever te vissen.